Zo zet je The Sims 4 in het Nederlands. Sinds EA is overgestapt op de EA-app in plaats van de Origin-app, hebben heel veel mensen het probleem dat The Sims 4 ineens in het Engels staat. En ik ga je laten zien hoe je dat terug kan zetten in het Nederlands. Eerst open je de EA-app op je computer en dan ga je hier naar Library. En daar vind je alle spellen die jij op jouw account in je bezit hebt. Je hebt daar geïnstalleerd en je hebt daar spellen die je misschien hebt, maar niet geïnstalleerd hebt. Als The Sims bij jou bij geïnstalleerd staat en hij staat in het Engels, dan klik je op de drie puntjes en dan ga je eerst kiezen voor uninstall. Want je moet het spel opnieuw installeren om de taal te kunnen aanpassen. Als hij dan niet meer geïnstalleerd is, dan komt hij hier bij My Games te staan. Ik doe dit even voor met een ander spel, maar je gaat dan klikken op de drie puntjes en dan op download. En hier kan je dan kiezen voor welke taal je het spel wil installeren. Je ziet hier ook het pad waar het spel is opgeslagen. En daar beneden zie je Language Preferences, dat betekent taalvoorkeuren. Die staat nu op Engels en die kan ik hier met Change kan ik die aanpassen naar het Nederlands. Voor dit spel is Nederlands niet beschikbaar, maar voor The Sims wel. En dan kan je hem in het Nederlands installeren. Dus dat klik je aan. Dan klik je hier op Next en zo zet je The Sims 4 in het Nederlands.